Onder leiding van de assistenttrainers Sipke Hulshoff en Arne Slot woer Sportclub Cambuur juist er maar één ding: winnen van FC Os. Een verslag van Freek Wijma. Cambuur is met een onvallend concept het veld in stuurt. En dat had voordadelijk succes. De bal komt iets wat gelukkig bij Sander van der Streek. En al na goed 5 minuten is het 1-0. Van der Streek zou eerst net spelen, maar hij vervangt de net topfitte Martijn Barto en maakt het creërs af. FC Os staat in de ondereind van de Jupiler League. Maar ze zijn gevaarlijk in de counter. En Cambuur is kwetsbaar met maar 3 verdedigers. Keeper Harm Seinstra, die het op het allerlaatste moment Leonard Nienhuis vanwege ziekte vervangen moest, redt eerst nog goed, maar is kansloos bij de rebound van Tom Boeren. In de 23e minuut is het 1-1. De ploeg van oud-Cambuurspeler François Gesthuizen vielt dat er misschien wel wat te heljen is in Ljouwert. Nog geen 10 minuten na de liekmaker wordt dat gevoel bevestigen. Want diezelfde Tom Boeren wordt verzocht en vond en is met een vrije kopbal verantwoordelijk voor de 1-2. Cambuur op efterstaan in eigen huis en het doemscenario dreigt. Maar Cambuur had Sander van der Streek. En die is goed op dreef. Van der Streek ziekert de diepte en brengt mij een bekeken schot de staan weer in Liekwicht. 2-2 bij het skoft. In de rust hebben we denk ik logisch nagedacht. Hebben we het besteld van hoe we toch dat we in ieder geval de jongens die achterop zien het meeste vertrouwen aan doen. En het kwartje is goed van. Het kwartje is goed van. Niks meer wij jongen, per goede kansen gecreëerd. Fantastische goals denk ik. En bij Vlagen hebben we het speltje waar we heel graag zien moeten. Cambuur speelt het in de tweede helft weer in het vertrouwde 4-3-3 systeem. En na een goed oren spelen komen de Ljouwerters weer op voorsprong. Door een goal van Erik Bakker. Toch is het gevoel dat de overwinning binnen is er nog net. En is die 3-2 een gevaarlijke staan. Want vlak voor tijd. Invaller Martijn Barto komt bij een prachtige voorzet. En vindt Sander van der Streek, die met zijn tweede goal de winst veilig stelt. De winst is binnen en is een mooie opstekker voor het bekerduel van komende dinsdag. Ja, natuurlijk had ik nog wel extra en winnen om een ronde verder te komen. En dan komt de volgende week snijden. Nou, je merkt wel gelijk opluchting, ook in de kleedkamer. En ja, dat voelt gewoon goed. Dus ja, hopen dat we dit kunnen vasthouden. En ja, zoveel mogelijk wedstrijden gaan winnen vanaf nu. Dinsdag speelt het Cambuur in Tiel tegen Tech.